dames en heren, dit is de lezing voor de stier. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. 2 eerste week is de sister season voor de maagmensen. De 3e week en 4e week is voor de weegschaal season. Dus in iedere maand, daar is 2 season. Van 2 verschillende zodiac signs. Nou, dames en heren. Nu, wat gebeurt is heel veel. De maand van september altijd laten zien wat gebeurt achter de schermen. Oké. Nou, in de eerste huis, we hebben wel een vrouw. Je overkomt een vrouw vanuit het buitenland. Een vrouw vanuit het buitenland wordt opgepikt voor diefstal. Oké. Een vrouw wordt opgepikt. Een vrouw en zijn partner wordt opgepikt voor diefstal. Oké. Dit komt op als een ramleo. Een ram en een kreef en een ram, maar die wordt opgepikt. Een eind voor een vrouw en some sort of a legal documentation. Passport, documentation. De eind van een vrouw en some sort of a legal documentation. Mensen nou komen achter hoe een vrouw is terechtgekomen in Nederland. Deze persoon heeft betaald geld voor some sort of a papier. Deze vrouw wordt opgepakt. Deze vrouw zit achter de schema om some sort of a false documentatie te creëren. Oké. Ja. Een koppel vanuit het buitenland worden mensen nou beginnen te bekijken, documentatie en informatie. Dat heeft mee te maken met een koppel vanuit het buitenland. STIER, wat Venus is in Waterman. Mensen in authority gaat iemand huis beschermd. Mensen in authority recognize dat een koppel vanuit het buitenland created some sort of fraud surrounding iemands huis. Ja, een koppel heeft heel veel geld. Oké. In de vriendzone, een vriend wil jou begraven. Oké. Een vriend wil jou begraven, oké? Een vriend, dus dames, een vriend wil jou begraven. En de reden waarom is dat nou mensen recognize dat een vriend heeft jullie opgelikt heel veel geld. Deze persoon moet het geld even terug gaan geven. Dus een vriend wil je begraven vanwege dat een vriend en zijn partner create some sort of a diefstal. Oké, nou, een kreefman en een weeskaalman is nou onderzoek. Er is een onderzoek dat is geplaatst aan een kreefman en een weeskaalman vanwege diefstal. Mensen nou zitten bekijken hoe een kreefman en een weeskaal of hoe een kreef en een weeskaal komen in aanraking met some sort of a nieuwe start. Oké, een kreef en een weeskaal is nou worden bekijken wat ze hebben gedaan, hoe ze komen een nieuwe start, hoe komt ze terecht in Nederland. Oké. Falsheid. Er is falsheid surrounding heel veel geld. Mensen nou recognize dat een leerman en zijn kinderen hebben heel veel geld opgenomen. Een Leo en zijn kinderen creëert some sort of a fraud. En hebben geld gestolen. Oké. Dan, ja. Een huge succes over een oude vrouw. Een oude vrouw creëert some sort of a devastated situatie. Geen start voor een nieuwe vrouw. Een oude vrouw. Een oude boodschappenvrouw of Jezus vrouw. Mensen nou recognize wat een oude boodschappenvrouw of Jezus vrouw heeft gedaan. Oké. Verdriet is hier surrounding een situatie met werk. Oké. Ja. Some sort of a news come, some sort of a informatie come voor oude mensen. Ik praat over oude mensen, mensen misschien 59 jaar oud. Some sort of a news come voor jullie oude mensen. Oké? Mensen nou recognize, een waterman nou hebben, ja, een waterman zit nou om te bidden. Een waterman heeft verdriet over een situatie. Een waterman person wordt aangesproken over een situatie wat ze hebben gedaan. Een waterman is nou echt in zijn hoofd. Ja, een koppel wordt opgepakt.
Oké. Deze koppel is in de eerste huis. Deze koppel wordt opgepakt. Correcte. Deze koppel heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Ja, dit is wat ik heb gezegd. Dat een Leo wil een vrouw in een graf. Iemand wil some sort of a grave magic. Iemand wil een vrouw dood. Oké? Zie? Begraven. Dood. Iemand wil een vrouw dood. Een Leo wil een vrouw dood. Oké? Een maakman wil een vrouw dood. En is doordat de vrouw laten iets zien. Dus, mensen nou komen achter de waarheid. Oké? De waarheid, wat de boodschapvrouw heeft gedaan. Een boodschapvrouw wordt gepakt. Logans en de deceptiveness over reisdocument. Mensen nou recognize wat een man heeft gedaan. A man creates some sort of a devastated situation surrounding documentatie. Deze man wordt opgepakt. Een koppel wordt correct. Iemand wil een vrouw dood. Een man wil zijn vrouw dood. En een boodschapvrouw is nou opgepakt. Mensen recognize wat de boodschapvrouw heeft gedaan. Dus de eind is hier voor een crave en een weeskal. A crave and a weeskal is now, so it says, yeah, jammer, we have act, so it says jammer that we have onszelf here in gebracht. A crave and a weeskal is now unto. A crave and a weeskal is now unto a waterman. A crave and a weeskal geeft een waterman de schuld voor een situatie, oké? Maak hier geen zorgen. Mensen nou recognize iets wat de kinderen in het huis hebben gedaan. Ik zie een zeer rijk man zit zijn geld te beschermen. Dit is een vispersoon. En deze vispersoon zit zijn geld echt te beschermen. Oké? Dus whatever de issue en de situatie is, sommige van jullie gaat en ontmoeten een visman. Deze man is heel rijk. Deze man komt aan. Of als je hebt deze man ontmoeten, deze man kunnen gaan jullie stier helpen. Out of some sort of a problem. Wees voorzichtig met een ram koppel, oké? Een ram of een Leo koppel. Wees voorzichtig. Some sort of a reis document of bank account wordt gecanceld of geblokkeerd. Jullie stier je zaken pick up in de festive season. Maak geen zorgen, het gaat goed komen. Mensen nou zien informatie en weet wie een huis is voor. Een Leo wil een vrouw in de graf. Of een maakman wil een vrouw in de graf. Ik zie geluk en geld. Je familie heeft geen geldproblemen. Een crave en een weeskalman is nou in heel veel problemen. Een Leo man en zijn kinderen worden opgepakt voor fraude. Heel veel informatie is nou boven water gekomen surrounding some sort of a documentatie, secret documentatie dat was gecreëerd. Mensen nou beginnen een waterman aan te kijken. En ik zie dat een rijke visman gaat terugdraaien naar een groep of mensen. Omdat deze visman is van op de hoogte wat een groep of mensen heeft gedaan. Oké, dus mensen nou recognize de heel veel situatie dat is gebeurd. Ik zie dat nou een waterman recognize dat hij is nou in zwaar financieel problemen. Hij moet best wel geld even terug gaan betalen. Dus in de maand van april, er was een issue en een situatie dat is gebeurd dat je gaat achterkomen. Nou, it's worth waiting for. Wacht even, het komt daar aan. Door de tijd van de feestje of de feesten, de face of season, dan komt weet je, het gaat oppikken. Dus ik zie dat sommige van jullie hebben een zaak, maar het is een beetje, maar het gaat oppikken, oké? En de laatste week is, op de eind van de maand gaat alles binnenflow. Eind van de maand, dan begint alles op te pikken, oké? Dames en heren, namaste, tot de volgende keer.